Jojo van der Werf en Frank Ros. Bartelt en Stellingwerf. Diephuis aan de lijn is Schuurman op die tweede plaats. Jojo van der Werf. Vader in het werkkwartier tegen en hij zegt van, is dit toch leuk, zegt hij. Alleen hiervoor zou je al een licentie aanvragen weer. Ja, daar komt ze, Natasja Bartelt. En die Bartelt die zit wel te kijken, die denkt aan die mannen met elkaar. Vergeten ze mij? Dan kan ik er misschien wel tussendoor. Is het Jojo die zijn werkziet volgens mij verliest? Diephuis die de zee die hier ophaalt. Maar wie gaat er hier tweede worden? Wordt het Schuurman